Hallo. Ik rijd dus voor het eerst in een Saab. En nou jongen, ik vind het echt geweldig. Ik had nog nooit in een Saab gereden. Niet in een oude, niet in een nieuwe. En wel als bijrijder. Maar nog nooit achter het stuur. En ik vind hem echt smooth. Echt super lekker rijden. Echt super chill. En wat ik ook heel erg cool vind is dat het contactslot zit op het dashboard. Of nee, hoe heet dat? In de middenconsole. Dat vind ik echt super vet. Het is een automaat. En die derde wijzer van de turbo, die vind ik ook echt heel cool. Die, ja, het doet toch een beetje denken aan alsof je in een helikopter zit of zo. Die vormgeving vind ik gewoon heel cool. Ik zet hem nu op de cruise control. Wat echt super weird is en echt niet fijn, is dat hij de hele tijd zo gas geeft en weer los. Zie je dat? Die wijzer gaat ook gewoon omhoog. En los. En los. Alsof hij de hele tijd, zeg maar, schommelt tussen 5 kilometer verschil. Dan geeft hij weer, dat zie je ook aan de turbowijzer. Kijk, nu laat hij weer helemaal los. En dan trekt hij weer aan. Zo. En dan laat hij weer helemaal los. Echt Jesus. Ik word er helemaal onrustig van. Dus nee, de cruise control vind ik echt niet goed werken hier. En nou, hij heeft stoelverwarming. Oh, lekker! Lekkere warme billetjes. Heerlijk, vooral met dit schijnweer. Nee, dus ik wil gewoon even delen dat ik... het is een Saab 93 uit 2000. Ik wil gewoon even zeggen dat ik hem heel lekker vind rijden. En echt een fijn autootje vind. Ik ga zo een tafel ophalen. Als die ook echt nog achterin past, dan krijgt hij ook pluspunten. Dus ik ben benieuwd. We gaan het zien. Doei! Nou probeer ik hem dus te starten. Omdat hij warm is, wil hij niet. En nou zei Jorik dat hieronder ergens een knopje zit. Ik heb niet precies gevoeld waar hij zit. Oh. Oh, hier. Ik voel hem. Omleiding. Hij doet het. Wat ik ook zo vet vind, is dat je dan de night panel, waar zit hij? Een night panel kan aanklikken. En dan gebeurt er dit. Ik zal even de cruise control uitzetten. Nee, uit. Zo. En dan gebeurt er dit. Night panel aan. En dan gaat dus alles uit. Gaan alle wijzers uit. En dan heb je een super rustig paneel voor 's avonds. Cool, hè?